uniek van onze lijn is dat die bovenal uniek in de wereld is. En daar is er maar één van. En heel specifiek voor ons was het belangrijk dat die op basis van single piece de deuren maakt. Ja, Van Vuren is een producent van utiliteitsdeuren. En dat zijn deuren niet voor de woningbouw, maar voor gebouwen met een functionele eis. Brandwerend, geluidswerend. Van Vuren is sterk groeiende, de laatste jaren. Dus we hebben een aantal jaren terug hebben ook vastgesteld dat we graag wilden investeren in onze capaciteit. En los van het investeren in onze capaciteit wilden we heel graag ook robotiseren, moderniseren. Uiteindelijk kwam IJsselton in beeld. Want je begint toch altijd met de standaard machinebouwers die we in de houtindustrie kennen. Maar er zijn niet heel veel bedrijven die dit binnen hun assortiment hebben. Van Vuren had eigenlijk behoefte aan een heel flexibele lijn waarin ze kleine producten tot hele grote producten kunnen draaien met een capaciteit van 1000 deuren per dag, was het streven. Niet in te leveren op doorlooptijd hebben we erg gestuurd op een vaste taktijd van om erbij 25 seconden per deur. Ten opzichte van onze oude productielijn bijvoorbeeld is dat zeker 2 keer zo snel. En dat is eigenlijk een lijn geworden die perfect past bij de productie zoals we die vandaag, maar ook morgen willen inrichten. De reden dat we uiteindelijk gekozen hebben voor IJsseltechnologie is met name hun expertise ook vanuit de automotive. We zijn de laatste jaren hebben wij hier Lean geïmplementeerd, Lean Manufacturing. En zodoende paste dat voor ons perfect. De toekomstplan, als ik puur operationeel kijk, dan is deze lijn zeg maar het startpunt van wat we hierna nog allemaal willen gaan doen. Ik zou een partij als IJssel aanbevelen, omdat zij in staat zijn, afhankelijk van de vraag die er wordt gesteld, de juiste expertise aan tafel te zetten. Want alles wat wij niet hadden, zeg maar, dat had IJssel uiteindelijk wel. Maar ook iets kunnen ontwerpen en vervolgens ook kunnen implementeren en bouwen. En dat maakt dat je volledig ontzorgd wordt.